Praat maar Fries, omdat we het wurg binnen. Topmodel Doutzen zal de Frieske taal de vrouw brengen. Ze is vregen voor de nieuwe campagne Praat maar Friesk van de AVOEK om de Frieske taal te stimuleren. Voor Doutzen is het heel gewoon om in haar memmetaal te praten. Boeten dat Praat maar Fries campagne heb ik altijd zoiets van ik met Friesland. Het is net een steunen, maar het is meer van ja, je verlogen en net weet je wij komen. Ik vind het belangrijk en ik praat altijd Fries. Ik stuur dus heid en sms'jes in het Fries, e-mail in het Fries. Dus dat gaat altijd terug. En ja, het is iets wat voor mij heel gewoon is, het Frieske praten. De Frieske taal wordt heel iets minder sprutsen, zo blijkt uit onderzoek. De AVOEK denkt dat het toch Doutzen in te zetten hot wordt om Fries te praten. Zij is natuurlijk internationaal heel goed bekend. Heel populair bij de jongeren. Maar tegelijk draagt ze ik heel bot wel uit dat ze uit Friesland waar komt, Fries praat. En dat ik heel mooi vind, de Frieske taal en Friesland. En ze bloedt heel dicht bij haar wortels. En dat is een van de redenen dat wij haar vregen gaan om wat Fries te doen. Als Doutzen Fries praat, dan is het misschien toch wel, misschien denken de jongen ben van, dat is toch wel, het kind toch wel. We hoeven dus net voor te scamen. Het is wat ik altijd haan is dat ik dan in Nederland wie of in Amsterdam en dan die meesten praten, dat is zo'n mooi ABN vind ik. En dan dacht ik van ja, kom ik wel met mijn Friese accent en dan wil je gauw wat stil. En ik denk dat een soort Friese ben dat haar. En ik denk van ja, het maakt het helemaal niks uit. Ik vind Fries een mooie taal. Het modellenwerk levert Doutzen miljoenen op. Maar voor de Praat maar Fries campagnes wil ze vergees haar gezicht leren. En dat binnen ik ideaal die je hebt in je leven en dat hoeft net altijd maar geld. Ik heb nu een stichting, ben ik met dwaande om de natuur, om juist maar hinnen, om dat zo te houden. En dat ben ik denk, ja, je kan ik ze graven, gat en ik gooi geld erin, want zo is het wel. Het is net een investering of het is net iets waar je rieker van wordt, maar het is wel waar ik blij van word. Nijwieken werd maar de campagne uiteenzetten. Op de website van de AVOEK komen dan foto's van Doutzen, met het logo van de Praat maar Friesk actie, maken in landen dat het topmodel dan werkt. Praat maar Fries, omdat we het wurg binnen.